iedereen. Ik ben Sarah en vanavond lees ik voor uit het boek Zondag dus, het verhaal De Nacht met de Mug en de Snurkende Man van Siska Goemina. Ik hoop dat jullie ook allemaal gezellig klaar zitten, want ik ben er klaar voor. Geniet ervan. Het verkeer in de verte is al lang stil. Achter het gordijn zijn de straatlantaarns uit. In de kamer is het nu pikdonker. Roos kan haar eigen ademhaling horen. Ze voelt het zweet op haar voorhoofd en in de rimpels van haar hals. De droom was heftig en net echt. Hij brengt haar in verwarring, zoals dromen dat doen. Plots is Roos kwaad op hem. En kwaad op zichzelf. Dit is zoveel moeilijker dan ze dacht. Wat moet ze doen? Wat wil ze zelf? Ze draait zich op haar rug en zucht diep in het donker. De nacht ligt zwaarder dan de deken over haar heen. Om haar hoofd zoemt een mug en naast haar snurkt de man. De lieve man, de goede man, Stan, de man die alles kan. Maar ook de man die haar nu aan het wankelen brengt. Nog niet zo lang geleden sliep hij zelf slecht. De nacht was voor hem een lange rij van korte, lichte slaapjes. Bij het eerste licht stond hij al op. Het bed en de slaap kregen Stan maar niet te pakken. Maar zij wel, oh ja. Ze glimlacht bij de gedachte. Haar zachte armen houden hem tegen. Nu zij bij hem slaapt, rug aan rug, of als oude lepels in elkaar, blijft hij in de warmte van het bed. Eindelijk krijgt zijn matras de tijd om de afdruk van zijn magere lijf te vangen. Stan staat nog altijd vroeger op dan zij. Dan nestelt ze zich nog even op zijn plek in het bed. Niets is zo zalig als de sluimer in de ochtend, in de warmte die zijn lichaam achterliet. En dan hoort ze hem, aan de rand van haar slaap, rommelen in de keuken. In de weer met thee en bril en krant. Het is bijna niet te geloven hoe heerlijk veilig dat voelt. Roos schudt haar hoofd in het donker. Nog altijd kan ze vol verbazing kijken naar de loop van haar lange leven. Nooit had ze dit nog verwacht. Ze droomde ervan, dat wel. Fantaseren deed ze volop. Al die jaren in haar eentje. Maar op zoveel moois durfde ze niet te hopen. In het donker zoekt ze nu naar Stans vertrouwde schaduw. Haar hart weet het wel, hoe graag ze hem ziet, hoe blij ze met hem is. Ze glimlacht. Dat ze eerst zo oud moest worden, voor ze zich als een kind kon koesteren in de zorg van een ander. Maar nu snurkt die ander, nogal luid. En zij raakt maar niet in slaap. Dat komt door zijn lieve, hartverwarmende, maar o, zo lastige vraag van vandaag. Wat moet ze ervan denken? Ze kan dit niet. Nu nog niet. Het is ellende. Het loopt nooit goed af. Roos kreunt en gaat rechtop in bed zitten. Ze slaat de deken weg en staat op. Ze loopt zachtjes naar de wc en laat zich zakken. De bril voelt koud aan haar billen. Ze legt haar verhitte hoofd tegen de bleke muur. Wat moet ze tegen hem zeggen? Onrustig staat ze op. Nee, ze trekt niet door. Ze wil hem niet wakker maken.
nu jij voor één keer echt diep slaapt. Stil loopt ze naar de woonkamer. Ze knipt een lamp aan en gaat in zijn zetel zitten. Achter het raam blinkt het zwart van de nacht. Even snuift ze aan het bruine leer. Het ruikt naar hem, de geur waar ze van houdt. Ze is oud en Stan is nog ouder. Maar het doet er niet toe. Piepjong voelt ze zich nu. Twijfelend en onzeker als een tienermeisje, glijdend en struikelend. Van uitgelaten blijdschap en vrolijk gejoel naar heftige weerstand en angst. Maar waar komt toch die schrik vandaan? Ach, ze weet het wel. Ze hoeft zichzelf niet voor de gek te houden. Ze heeft daarnet van Geert gedroomd, de vader van haar kinderen. Het heeft met hem te maken, natuurlijk wel. Ze gelooft er niet meer in. Zo simpel is het. Ze kwam totaal onverwacht, die vraag van Stan. Ze zaten, zoals iedere dag, rond 3 uur aan de ronde tafel bij het raam. Kopje koffie met een stukje chocolade erbij. Een goede gewoonte, een vast ritueel. Ze praten wat en keken naar buiten. Naar het water in de diepte en de langsdrijvende schepen. Naar de wolken die voorbij gleden. Nu eens fris en wit, dan weer donker en dreigend. Zoals altijd vertelden ze elkaar alles over hun eigen kinderen en kleinkinderen. Roos heeft er 6, Stan 7. Ze babbelen vaak en graag over hun kroost. Er is ook altijd veel te vertellen. Ze delen alle laatste weetjes over studies en werk, kwalen, verdrietjes en liefjes. Ze delen het plezier als alles goed gaat met die hele bende en ook het verdriet als het ergens misloopt. Roos is zo trots op haar kinderen en kleinkinderen, zo blij ook met hen. Het is zalig om als antwoord daarop de glimlach van Stan te zien. Troostend ook, als het met iemand moeilijk gaat en ze zich zorgen maakt. En voor Stan is dat precies hetzelfde. Dat weet ze zeker. Hij is minder uitbundig dan zij, een pak stiller, maar hij heeft er net zoveel nood aan. Vindt net zoveel plezier en troost in hun kleine gesprekken met koffie en wolken. Roos krijgt het nu wat koud in de zetel. Ze pakt haastig een deken en slaat die om zich heen. Ze moet denken aan zijn vaak ernstige gezicht, omlijst door zijn witte haren. Aan hoe zijn glimlach altijd als bij toverslag tevoorschijn komt. Hoe dat hele gezicht dan in één klap verandert. Zoals de zon die achter een wolk vandaan komt en het zwarte water ineens doet schitteren. Dat gevoel krijgt ze bij de glimlach. Nog elke keer. Maar niet vandaag. Niet vanmiddag. Toen hij plots vroeg: wat zou je ervan denken als wij zouden trouwen? Roos verslikte zich bijna in haar stukje chocolade. Ze proestte het uit. Haar hele lijf schoot in de lach. Wat krijgen we nu? Maakte hij een grapje? Waarom in godsnaam zouden we dat doen? Alles was toch prima zoals het was? Wat haalt hij zich in het hoofd? Maar van waar komt die vraag? Ze had 5 minuten aan een stuk geschaterd, getaterd en was toen stilgevallen. Nu schudt ze haar hoofd en zucht. Zelfs haar spiegelbeeld in het donkere raam kijkt beschaamd. Wat moet hij wel niet gedacht hebben? Vraagt hij iets heel serieus vanuit de grond van zijn hart. Iets waar hij heel goed over heeft nagedacht. En zij reageert als een giechelende puber.
alsof hij haar zo net de grap van de eeuw heeft verteld. Zijn glimlach trok snel weer weg. Denk er eens over na, had hij gemompeld. En een beetje houterig was hij opgestaan om de koffie te halen en hun bij te schenken. Gloeiende, geurende koffie als afleiding. Met warme wangen had ze zachtjes geslurpt van het hete zwarte vocht. Voorzichtig, om haar lippen niet te branden. Daarna hadden ze verder gepraat over koetjes en kinderen. Het leek wel of er niks bijzonders was gebeurd. Niks bijzonders was gezegd. Maar de stiltes tussen het gebabbel waren in opeens vol zwaarte. De stiltes met Stan, die ze normaal zo geruststellend vindt. Met niemand heeft ze ooit zo kunnen zwijgen. Rustig en veilig. Gewoon samen zitten en kijken. Niet meer dan dat. Dat vertrouwde samen zijn was op slag verdwenen. Opeens waren ze allebei zenuwachtig en onwennig, alsof ze weer helemaal opnieuw moesten beginnen. De hele verdere dag hing er een vreemde spanning in de flat. Zijn vraag leek nog altijd in de lucht te hangen, in koeien van letters tussen hen in. Roos rilt onder de deken. Nu heeft ze natuurlijk spijt van haar onhandige reactie. Hoe moet het nu verder? Hoe moet ze erover praten? Ze slaat de deken stevig om zich heen en loopt naar de keuken. Eentje. Dat moet kunnen. Om beter te kunnen denken. Met een glas rode wijn nestelt ze zich terug in de comfortabele zetel. Ze voelt zich vandaag verdorie net zo onzeker als in hun eerste weken samen. Langzaam nipt ze aan haar glas. Even denkt ze terug aan hun prille begin. Aan hoe zij allang niet meer verlangde dan alleen vriendschap. Stan was haar nieuwe buurman in het flatgebouw. Roos woonde er intussen al jaren, sinds die ene dag midden in haar leven. Die dag waarop ze ineens weer moederziel alleen was. Geert, elders met een andere vrouw, haar dochters, Els en Leen, elders met hun eigen leven en hun eigen kinderen. Een hele tijd was ze zielsongelukkig geweest in die kleine flat aan het water. Ze wist zich geen raad met dat eenzame leven. Langzaam kroop het voort, als een slak zonder huis of doel. Dag na dag zat ze in haar eentje aan de ronde tafel. Staarde stil naar de wolken daarbuiten, naar haar handen, naar de koffiekop. Haar handen, waarin de rimpels zich ongemerkt vertakten, verdiepten. En toen, enkele jaren geleden, kwam Stan daar wonen. Net zo zielsongelukkig als Roos. Zijn vrouw was gestorven, na een mooi en lang leven met hun tweeën. Stan miste haar verschrikkelijk. En dus moest Roos wachten. Heel geduldig wachten. Tot hij in zijn diepe rouw weer ruimte vond. Voor haar. Roos voelt hoe een glimlach van oor tot oor over haar gezicht glijdt. Even grinnikt ze hardop. Het was een geweldig moment dat ze nooit meer zal vergeten. Hoe Stan in dat weekendje samen op stap ineens zijn magere armen om haar heen sloeg. Ze was totaal overrompeld. Maar ze kuste. Oh ja, ze kuste. Blij, verward, stuntelig en gulzig. Alsof ze, oh god, weer twee jongeren waren. Stiekem kussend in een hoek achter de kerk. Of in een bosje van het park. Haar lach verdwijnt weer als ze denkt aan de weken daarna. Na dat eerste gevoel van totaal geluk kwamen ook toen de twijfels en de paniek. Ze durfde het nauwelijks te vertellen aan Els en Leen.
Vrolijkheid en onzekerheid wisselden elkaar af als regen en zon in de vroege lente. Ze is nu eenmaal bang om zich met een ander te verbinden. Die angst zit diep in haar, sinds de dag waarop Geert wegging. Dat gebeurde zo plots en zo pijnlijk, als een slag in het gezicht. Sindsdien zit de schrik diep in haar. Ze duwt die vaak genoeg weg, doet alsof alles oké is. Maar de angst heeft zich als een bacterie in haar vastgezet. Ze draagt die voor altijd met zich mee. Opeens klinkt vlak bij haar oor een vervelend gezoem. Oh, die ellendige mug van daarnet is uit de slaapkamer ontsnapt en heeft haar gevonden. Roos haalt haar armen onder de deken vandaan en legt ze op haar schoot. Lang hoeft ze niet te wachten. Bijna meteen landt de mug op haar vel. Zonder aarzelen nept ze hem dood. Dan leegt ze met één grote teug haar glas en zet het naast de zetel op de grond. Voilà. Roos zucht eens diep. Een zucht die haar goed doet. Ze kan het nu zien. Ze weet nu wat het is. Wat haar bang maakt. Wat haar tegenhoudt. Een rust daalt onverwacht op haar neer. Met beide handen wrijft ze over haar gezicht. Ze is moe. Het verlangen om te slapen komt op. Maar ze wil nog even doordenken over wat ze zal zeggen. En hoe. Ze schrikt van een geluid in de hal. Voetstappen op de koude vloer. Stan steekt zijn hoofd om de deur. Zijn witte haren staan alle kanten op. Hij kijkt verward van haar gezicht naar het glas op de grond en terug naar haar. Alles oké? Roos knikt van ja. Slaap maar. Ik kom zo meteen. Zeker? Hij duwt de deur verder open, staat te rillen in zijn blote lijf. Roos moet lachen als ze hem zo ziet. En het gevoel is er plots. Overweldigend en sterker dan al de rest. Hij is haar zo lief. Ga maar naar bed. Ik ben er zo. Goed. Ik wacht op je. En hij verdwijnt weer. Eerst richting wc. En dan hoort ze hoe het bed stilletjes kraakt als hij er zijn plek in zoekt. Ik wacht op je. De tranen springen haar in de ogen. Hij is niet van de wijs te brengen door een rare reactie op zijn vraag. Nee, hij kent haar en haar verhaal. En hij blijft gewoon zijn eigen rotsvaste zelf. Geduldig wacht hij. Op haar. Ze lacht nu door haar tranen heen. Zo blij is ze. Zo dankbaar. Omdat het leven zo laat nog zo gul voor haar is. Omdat ze hem na al die jaren heeft gevonden. Die ene mens die van haar houdt. Voor goed en voor altijd. Wat er ook gebeurt. Met een tip van de deken veegt ze haar tranen weg. Ze staat op, zet het glas in de keuken en loopt op de toppen van haar tenen de slaapkamer in. Zachtjes sluit ze de deur en glijdt in bed. Ze kruipt dicht tegen hem aan, drukt haar rug tegen zijn buik. Meteen glijdt zijn arm om haar heen. De warmte van zijn lijf slaat op haar over. Met een glimlach doet Roos haar ogen dicht. Ze weet wat ze hem zal antwoorden. Dank jullie wel om te luisteren. Nog een fijne avond en tot ziens. Dag!